Woensdag ging in Nijmegen, na 2 afgelaste edities, de Vierdaagse weer van start. Een driedaagse eigenlijk dit jaar, want de eerste wandeldag werd door de hitte geschrapt. Maar dat was voor de vele wandelaars uit de gemeente, die met nog zo'n 12 kilometer te gaan Beuningen passeerden, geen enkel probleem. Kijk om even wakker te worden hier. Dat is een saaie rit natuurlijk, hier in mooie Beuningen te komen. Ja, daar komt ie! Bas, loopt het? Goed, helemaal goed. Hey, hoe voelt het qua weer? Is het goed te doen vandaag? Ja, nou werd het wel warmer. Net was er een mooi windje, maar nu is het een beetje windstil. Maar... Ja, Angela, kun je eens vertellen, hoeveelste jaar doen jullie al mee? 8 jaar. 8 jaar. Wat is nou het leuke om mee te doen met de Vierdaagse? Alles. Surfheuvelen. Ja, dat is de mooiste dag. En lopen jullie altijd samen, Bas? Eerste keer. Eerste keer? Oké. En waarom de eerste keer nou? Normaal heb zij met haar zus. En nou die zus is ook zwanger. Dus groetjes kan niet. Maar ja, als volgende week thuis te koop zit, dan werd het goed afgelopen. En wat is voor jou, wat is altijd een mooie om mee te doen met de Vierdaagse? Prestatie, ik wil altijd snel mogelijk binnen zien, maar vandaag dit jaar niet. En jullie lopen de langste afstand? Ja, allebei de 5. Ja, nou, veel succes nog! Loop ze! Ja, Ferry, je staat in Beuningen. Hoe is het? Loopt het lekker? Ja, het gaat prima vandaag. We mogen niet klagen, ondanks de warmte. Ja, het is wel een beetje wennen, 4-daagse, 3-daagse. Hoe kijk jij daar naar? Ja, het is jammer, maar ik denk wel de meest verstandige keuze die ze hadden kunnen maken op dit moment. Dat is niet veranderd om te lopen. Nee. En even kijken, hoeveelste editie, hoeveel keer loop jij mee? Nou, dit is mijn 4e poging. Dit zal voor de 2e finish zijn. Dus, ja. En, hoe train je? Train je veel? Ja, ik loop vooral met mijn zoontje van 10. 1 keer in de week lopen we op de woensdagavonden 6 tot 8 kilometer. En 1 keer in de 2 weken pakken we 10 tot 20 kilometer. Dus dat is het. Ja. En wat is nou het mooie van dit evenement? Ja, de mensen, de sfeer, gezelligheid, saamhorigheid. Vooral na 2 jaar niks mogen doen, is dit gewoon geweldig. Het is net carnaval. Kijk je ook uit naar een vrijdag? Ja, absoluut. Ja, nee, dat is via Gladiola, 10 rijen dikte mensen bij elkaar, dat is prachtig. Ja, geen woorden voor. Nee. Ja, het is, de eerste 25 kilometer ging perfect. Maar ik heb aan mijn rechterbeen, aan mijn tenen flink krampen. Dus dat betekent voldoende water drinken. Maar voor de rest, het gaat perfect. Ja, ben je een vervent? Doe je elk jaar mee met de Vierdaagse? Als het even kan wel. Dit wordt, hoop ik, mijn 26e keer. Dus zo afwachten. Wat vind je ervan dat dit jaar de Vierdaagse een 3-daagse is geworden? Ja, ik denk ook terecht. Want als je gisteren had gelopen, dan is het echt, ja, ik zeg maar zo, beter voorkomen dan genezen. Dus weet wat je doet. Je mag het doen, maar ik zou het niet aanraden. Heb je nou een dag dat je een hele mooie dag vindt om te wandelen, als je moet kiezen van alle dagen? Nou, het is vandaag schitterend weer. Je merkt nu ook dat het heel warm begint te worden. Maar morgen, dan is het lekker aangenaam. En ik geloof zelfs de laatste dag. Dus we zien wel. Ik hoop dat ik hem uit kan lopen. En wat vind je mooi aan de Vierdaagse? Kijk maar om je heen, saamhorigheid. Het is vandaag een explosie van we mogen weer. Dus wat dat betreft, het is goed dat het doorgaat na 2 jaar corona. Want dat merk je toch wel hoor. De drive die is er gewoon. Dus ja, en ik ben er ook één van. Doei! Lotte, hoe is het? Ja, goed, warm, maar het gaat heel goed. Het is leuk, het is gezellig. Maar het begint nu wel warm te worden. Maar het is heel leuk, ja zeker. Is het de eerste keer dat je hem loopt? Nee, 7e keer. 7e keer, ja. En wat vind jij er zo leuk aan de Vierdaagse van Nijmegen? De sfeer, de muziek, de gezelligheid, mensen langs de kant, met vriendinnen lopen, dus dat is helemaal leuk, ja. Ben je dan iemand die zo kaal gaat lopen of oefen je wel flink door het jaar heen? Ja, we hebben dit jaar wel goed geoefend, ja, zeker. Dus dat hopelijk werkt dat de vruchten af nu, hè. Ja. En welke dag kijk je het meeste naar uit of maakt het jou niet zoveel uit?
Ja, ik heb wel zin in morgen. Met de heuvels is altijd een mooie route, maar ja, wordt slecht weer voorspeld. Dus ik hoop dat het meevalt met het weer. Maar goed, we zullen het zien. Ja, dan heb je nog familieleden langs de lijn? Ja, mijn moeder is net geweest. En morgen komen schoonouders en vrijdag weer mijn ouders, veel vrienden. Dus dat is helemaal top. Ja, houd dit nog wel even vol. Helemaal goed. Zeker. Vrijdag wordt het grootste gedeelte van de ruim 38.000 ingeschreven wandelaars verwacht op de Via Gladiola, waar de finish van de 104e editie van het wandelevenement ligt.